Kunta. Oh, spannend. Gelijk anders. What would you do if I sang out of tune? Ja, ze hebben dat gedaan. Would you stand up or walk on me? Lend me your ears and I'll sing. Nu gewoon genieten, hè? Nu gewoon genieten. Is erbij, is erbij. I will try not to sing out of key. I wanna get by with my friends. Goedenavond. Je hebt een zonnebril op. Ja. Waarom? Als ik optreed, voel ik mij beter. Klein en artiest. Ah. Zonder zonnebril ben ik maar Lou, de gepensioneerde senior. Ah, zo. Alter ego. Ja. Maar Lou, je ziet er super uit. Dag Dana. Je ziet er echt super uit, man. Maar je kent mij niet meer precies. Lou. Oh. Wacht, we van Limburg, volgens mij is ze van Limburg. Ja. Ik ga die man eens van kort bij bekijken. Ja, maar als zegt, ja, maar ja, dat is misschien 20 kilo verschil in. Hè? Bij hem, hè? 20 kilo. Ik ga juist vragen bij hem of bij hem. In mijn studio ook. Hè. Ja, dat is juist, man. Manneke. Ja, vertel, vertel. Wat is er daar gebeurd in dat studio ook? Ik heb vroeger meegedaan in een Hasselse revue. En toen gingen we naar de studio bij Lou. En toen ging ik daarin zingen en ja, Lou produceerde eigenlijk die nummers. Oh, Lou, ik vind dat echt tof dat ik u zie. Nu moeten wij zeker connecten. Wij moeten... Allee, Lou. Ja, ik sta echt versteld, man, wat jij hier vandaag brengt. Ik wist het niet. Ik wist niet dat jij zo geweldig goed kon zingen. Oh, jongens. Je zit er niet goed van, hè? Het breekt. Ja, ik ben er niet goed. Ik wist het niet. Je hebt hem nooit horen zingen. Ik heb hem nooit horen zingen. Oh, dus Lou, dat gaat me nu niet aan doen dat je niet voor mij gaat kiezen. Allee! Dat is echt mooi. En ze meent het echt. Ja. Als je nu al laat doen, dan zijn ze gezost, hè? Dat is niet waar. Dat is niet waar. Nee, Lou, dat is niet waar. Dat is niet waar. Want je hebt gewoon wat dat ik nog niet heb. Verstand. Verstand. Ja, maar dat heb ik ook zoveel niet, hè. Nee, Lou, ik heb eigenlijk nog niet wat jij hebt in mijn team. En ik weet dat je dat kunt versterken, ongelooflijk. En daarom denk ik van... Ik ga nu hier totdat ik erbij doodval, jongens. Echt, ik wil u hebben. Lou, ik ga één ding zeggen. Als ik daarna bezig word, mijn hart breekt. Nee, ik krijg het niet over mijn hart om er tegenin te gaan, maar ik zeg toch één ding. Kies voor mij. Ja. Hallo. Oh, my. Ik ga niet slapen, jongen, als je niet kiest voor mij. Dit wordt een nachtmerrie. Ja, en als je voor mij niet kiest, ik ga aan een drank. Dan doen we misschien samen.
Zeg, je kiest voor nee, Lou, je mocht kiezen. En kun je eens vertellen waarom dat je nu eigenlijk hebt meegedaan aan The Voice? Mijn droom was van ons ooit één keer op het podium te staan met Natalia en daar Up We Be Belong met te zingen. Hè? Ja. Ik zeg, dat is één die dat kan. En dan dacht ik samen aan Up Where We Belong. Echt? Ja. Oké, weet je wat? Ik ken dat liedje wel niet supergoed, maar ik ga wel mijn best doen. Ondertussen, we gaan dat zingen. Hier? Ja? Nu. Maar ja, waarom niet? Zeg, jij weet toch wat voor muzikanten dat hier ja, zitten? Ja, dat weet ik wel. Ah, okay. De straat van heel België. Ah. Apropos. En ondertussen moet ik al eens nadenken wie dat je wilt kiezen. Dada. Sorry. Who knows what tomorrow brings in a world with few hours to live. All I know is the way I feel when it's real. I keep it all alive. The road is long, and there are mountains in my way. Dit zijn de schoolmomenten, hè? Heel mooi. Heel mooi. Every day. Love lifts us up where we belong. Where do you? My dream has come true. Oh. Okay, my dream has come true. Hey, goed gedaan. Goed gedaan. Super. Maar al bij al kies ik dan voor Limburg Hasselt Daan. Je bent het beste. Sorry, Walter. Die is ongelukkig nu. Ik heb een button voor u. Al mijn kandidaten die krijgen van mij een geweldige button opgespeld. Want je bent voor mij een dikke winnaar. Alsjeblieft. Dank u wel. Dank u wel.